alles in orde met mij. Met Matthias ook, ja. Nee, ik heb nog geen beslissing genomen. Ik zou ook graag hebben dat je er met niemand over praat. Oké. Goed, slaap wel. Dag. En wat bedoelt je daarmee? Gewoon zoals ik het zeg. Voorlopig is Trudy mijn moeder nog, maar dat zal niet zo blijven. Ik kan Trudy volledig laten schrappen. Dat is mijn moeder. Louise, ik heb geen tijd en geen goesting in dat gezeven. Ontvogering heet dat. Vraag maar aan June. Ik wil alleen maar het beste voor Louise. Wat? Maar je kunt nu toch niet ontkennen dat Trudy een slechte moeder is? Ik zou willen dat je weggaat. Waar moet ik naartoe? Ik begrijp het niet. Ik dacht dat je blij zou zijn met mijn zwangerschap. Dat is toch iets dat we altijd gewild hebben.